Jongens, welkom bij een nieuwe video. Vandaag zijn we weer in het prachtige Skyblock wereldje van Robin Meij. Robin, hoi. Hoe ziet jouw eiland er vandaag uit? Ja, hetzelfde hoe ik hem de vorige keer heb achtergelaten. Ja, dat is gelukkig. Daar ben ik heel blij mee. Mijn eiland ziet er ook nog hetzelfde uit. Ik heb veel plannen vandaag. Ik heb grootse plannen vandaag. Veel grotere plannen dan die van jou. Ik bedoel, jouw eiland is sowieso een beetje het beta-eiland. Zijn we natuurlijk inmiddels met de hele community achtergekomen. Ja. wat ben je van plan vandaag? Ja, dat ga ik niet zeggen nu tegen jou al helemaal niet. Want er wordt alleen maar neerbuigend gedaan. Ik weet dat, ik heb de comments gelezen. Ik weet dat iedereen voor mij is. Je hebt het al bij je achtergekomen? Ja, ook al zeggen ze het niet. Het is wel zo. De comments zeggen namelijk heel wat anders. Ik heb vooral het hashtag Team Makkers gezien. Of hashtag Team Walnut, sorry. Max is die andere vervelende YouTuber. Ja, misschien ga ik daar wel mee spelen. Met Makkers? Ja. Nee, met Walnut. Met Walnut? Je bent... Waar heb je het? Wacht, nee, met Makkers bedoel ik. Ik snap het niet meer. Het wordt te veel. Jongens, mijn planning voor vandaag is, ik ga deze pilaren weghalen en ik ga de boomhut een beetje aanpassen. Ik heb namelijk andere plannen. Ik wilde hier een boomhut op het, ja, hoe noem je het, op de blaadjes bouwen. Maar uiteindelijk wil ik het even wat anders gaan doen. Jullie gaan het vanzelf wel zien, deze aflevering. Ik ga in ieder geval daadwerkelijk de boomhut bouwen. Wat ik eigenlijk vorige aflevering al zei dat ik ging doen. Ja, en ik moet weer geld gaan uitgeven. Ja, jij alleen maar geld uitgeven. Ik ben een hardwerkende skyblokker en jij bent alleen maar geld aan het uitgeven. Ja, dat klopt, ja. Maar dat is ook... ja, maakt niet uit. Ik doe het gewoon. 64 kelsite, hoppa. En er zit geen concrete in het spel, volgens mij. Bij gekleurde blokken zit dat volgens mij. Ja, dankjewel. Zo, ik heb even dus wat witte blokken dan gekocht. Want ik ga ja, hoe moet ik dat noemen? Ah, oh shit, nou heb ik eigenlijk geen geld meer voor mijn hout wat ik wilde kopen. Ik ga de blaadjes weghakken met een schaartje die ik heb gemaakt. Want dan heb ik daarna ook hele mooie blaadjes. Is dat zo? Ja, dat is tactiek, Robin. Ik weet dat jij dat niet echt snapt, dat het onbekend is in jouw wereld, tactiek. Ja. Alleen in mijn wereld is dat gewoon heel bekend. Gewoon een goede tactiek gebruiken. Maar dat doe je door? Door de blaadjes weg te hakken. Oké. Ja, meer kan ik ook niet verklappen, want dan verklap ik je mijn meeste plan. Oh, mijn blaadjes zijn in de void gevallen. Nee, merendeels van de blaadjes in ieder geval. Ik had er veel meer kunnen hebben. Ja, dat is dan weer echt karma. Oh, je mol. Het is helemaal geen karma. Oké, kijk jongens. Nu zijn de blaadjes weg. Wat we dan gaan doen is de boom ietsje breder maken. En dan wil ik daarna de blaadjes boven op het dak hebben. In plaats van zeg maar het huis op de blaadjes wil ik de blaadjes op het dak van mijn huisje hebben. Ik hoop dat jullie dat snappen. Daarvoor gaan we een beetje willekeurig zo werken als het ware. Zo, hoppakee. Zo, ondertussen heb ik de muren hier mooi opgevuld. Nou, het ziet er niet heel mooi uit, moet ik zeggen, maar dat komt nog wel. Ja, denk je echt dat komt? Heb je daar vertrouwen in? Ik weet niet hoe jouw bouwkunsten zijn echt, maar volgens mij niet als het beste, weet je? Nee, klopt inderdaad. Maar weet je, je moet soms ergens beginnen en dan ja, komt het uiteindelijk wel. Ja, dat klopt. En daar heb ik vertrouwen in. Daar heb ik ook vertrouwen in. Ja, nee, eigenlijk niet, maar... Want het is een hele moeilijke stijl, dit. Ja, voor jou misschien, ik bedoel... Hè? Ja, kijk, jij gaat gewoon in een boom wonen. Hey, leuk man. Uitdagend. Hoezo weet je hoe moeilijk dit is? Om in een skyblock... Jij gaat gewoon een simpel huisje bouwen op een eiland. En dat is heel skyblock. Maar ik ben tenminste cool bomen aan het bouwen. Ja, nou, hoehoe. Nah, niet zo doen nou. Ik doe hartstikke mijn best hier. Ja, ik ook. Ik ben echt mijn uiterste best aan het doen om gewoon echt wat cools te creëren. Ja, ik ook. En jij bent alleen maar mijn spirit aan het crushen. Met je vervelende gedoe. Dat zou kunnen. Hoe krijg je zo'n grote mangroveboom? Ja, dat ga ik nu ook gewoon niet zeggen. Dan heb je het ook gewoon echt verpest voor jezelf. We hebben toch wel rivaliteit, hè, in deze video's. Ja, natuurlijk. Ik merk het. Dat, ja. Er zit geen mangrove... Hoe maak je mangrovebomen? Oh nee, mijn bed. Mijn bed is in de void gevallen. Oh ja, voor de mensen die zich afvroegen waar mijn daily reward of daily challenges van de vorige video. De 24 uur waren om, dus hij is verdwenen. Ik kan hem niet meer afmaken. Dat is bij mij hetzelfde. Maar dat brengt me wel op een idee. Nou? Ik ga even naar de span. Ja, ga je weer dingen kopen? Weet ik van... Oh! Nee! Oh, ik geef weer mijn dagelijkse beloning. Ah, je dagelijkse beloninkje. Gaat weer vals spelen. Oh! Wat heb je gekregen? Nee, maar ik zie hier de item van de dag is een Netherite shovel. Oh, echt? Ja. Oeh, die wil ik ook eigenlijk wel graag. Klik hier om je missie te... Ah, mensen geven mij spullen. Ga weg. Ja, jij weer vals spelen? Nee, ik heb het niet gepakt. Altijd dat vals spelen van jou. Nee. Even kijken, mijn dagelijkse kreet. Die ga ik eerst openen. Wat ga ik krijgen? Geef mij maar 64 potatoes. Ja, hier. Die had je nooit gehad zonder je dagelijkse kreet. Maar trouwens, ik ga ook zo mijn dagelijkse kreet doen. En mijn missie van vandaag is... Maak 16 bricks. Bricks?
Oh, dat is makkelijk. Je hebt een andere item van de dag. Wat heb jij? Oh, nee, ik wil geen diamond. Maak één anvil. Nee, ja, die hoef ik niet. Die is weer moeilijker. Oh. Die is weer moeilijker. PEXS Minecraft. Jij hebt mijn item van de dag op. Oh, jij geeft mij gewoon netherite. Dankjewel. Kijk, jongens, kijk hoe cool dit eruit ziet. Dit is lijp. Dit ziet er goed uit. Ik word hier als een god aanbeden, Max. Ik heb netherite, diamonds. Nou, aardappelen. Dat mag niet. Niet vals spelen. Nee, ik doe het allemaal weer weg. Tot ziens. Rennen. Oké, en nu jongens, nu hebben we een beetje een platformpje gecreëerd die wat groter is en zo. En hier moet ik mijn huisje op gaan bouwen. Maar Max, kun je mij nou even vertellen, hoe krijg je nou snel geld? Want... Hoezo moet ik jou dat vertellen? Nou, omdat ik wel dingen wil gaan bouwen, maar dat gaat nu op deze manier gewoon niet. Nee, omdat jij gewoon niet kan bouwen. Jawel, Max. Ik snap dat het een probleem is voor jou, maar ja, hè, daar kan ik je niet echt mee helpen. Ja, maar ik kan ook nog meer 1000 euro van mijn bank eraf gaan halen. Ja, doe maar. Dan ben ik weer rijker aan het einde van deze aflevering. Ja, maar daar gaat het allemaal weer niet om. Weet je, kijk, ik heb straks het mooie eiland. Jij niet. Jij bent nog een lelijk koepeiland in een boom. Nee, dat is niet waar. Nou, niet zo de hele tijd doen. Ja, waarom nou niet? Weet je hoe cool mijn boom is? Ik heb gewoon een boom. Hoe heet mij nou ook weer mijn bijland? Nee? Oh, ja, dat Thailand was het bij mij, toch? Ja, Thailand. Ja. Ik had bijland. Bijland en Thailand. Je lelijke bijland. Ga nou niet door. Hou op. Wat? Je gaat door. Met wat? Mij pesten. Oh, kijk, dan gaan we met buttentjes gaan we deze dingen afblokken zo. Nou, dat ziet er op zich wel goed uit. Wat trapdoors hier en daar toevoegen. Kijk, hier kan een perfecte trapdoor. Ja! Oh, Robin. Je wil niet weten en dan ga je mijn eiland lelijk noemen. Mijn eiland gaat echt prachtig zijn. Ja, dat zal allemaal best. Daar geloof ik gewoon helemaal niks van. Ja, dan heb je pech, want het is echt toch gewoon de waarheid. Ja, dat zal. Island missions. Dagelijkse missies. Kan ik daar geen geld krijgen? Nee. Oeh, mijn hout is op. Deze is wel taai, jongens, dat mijn hout op is. Als in mijn logs. Dus die moet ik even dan bijkopen. Of een boom plaatsen en die dan hakken. Eén van de twee. Wat ga ik doen? 1, 2. Kijk eens, ik heb een eilandmissie voltooid waardoor ik 1000 euro heb gekregen. Echt? 1000 euro? Jazeker. Nee. Wacht, ik ga ook nu gelijk hierheen. Ik ben er ook. De item van de dag is een... Ik ga meer kijken. Heb ik meer missies wat ik kan doen? Bak 1 taart. Waarom moet ik nou weer een taart bakken? Weet je, ik ga ook gewoon mijn dagelijkse... Nee, jongens, ik wil jullie spulletjes niet. Ga weg. Oké, ik ga de dagelijkse kreet openen. Oeh, kwap. Ik krijg 4 shulker shells, dus ik kan een shulker box maken. Natuurlijk krijg jij weer goede spullen. Wat krijg jij? Ik krijg 64 potato's. Ja, maar ik moet een taart maken, Robin. Een taart. Ik wil toch helemaal geen taart maken? Nou, ik heb 1000 euro weer gekregen, dus daar ben ik heel erg blij mee. Hoe krijg ik dat ook alweer? Ik ben weer terug op het mining eiland. Ik ga kijken of deze aflevering, jongens, of we wel even wat goede dingen kunnen hakken. Ik zie nu al heel wat kool hier. Zo, 1000 euro en... Oh, wat is er? Jij hebt pech. Jij gaat niet meer winnen deze aflevering. Hoezo? Wat is er aan? Mijn eiland is level 2. Nee, en je diamond. Wacht, misschien als ik deze heb, ga ik wel winnen. Nee, iemand anders heeft hem. Is jouw eiland level 2? Ja. Ja, maar dat is niet eerlijk. Ja, hoezo nou weer? Hoe kan jouw eiland nou level 2 zijn? Wat heb je gedaan? Zeg ik niet. Ja, dat vind ik oneerlijk. Dit vind ik stom. En dan ga ik 1000 weer opnemen. Geld. Ja? En dan... Dan ga je weer vals spelen. Ga ik nog meer blokken kopen. Ja, dit is nou gewoon echt hoe jij altijd spelletjes speelt. Gewoon vals spelen en zo. Dat is helemaal niet waar. Gewoon oneerlijk. Jij bent oneerlijk, Max. Ik heb lekker shulkerbox gemaakt hier. Ik kan er zelfs 2 maken. Hoppakee, 2 shulkerboxen heb ik. Zo, dan maak ik van dit blok nou een deur. Want ik vind dit blok vind ik echt wel passen een beetje bij die... Aziatische stijl, ben je dat paarse hout. Ik zie hier ook een eilandmissie voor mij. Maak een crafting table, heb ik al. Maak 4 ovens, hoef ik er nog maar 3 te maken. En 4 kisten waarvan ik er al 3 gemaakt heb. Dus als we dat ook even... Die gaat mijn eiland dan ook even levelen. Ben Robin weer niet gewonnen. Die heb ik net ook gedaan. Zo, nu hoef ik alleen nog maar even 1 oven te maken, volgens mij. Of 3 andere. Wat is het, 1 of 3? Dus dan moet ik heel even wat meer cobblestone hakken. Maar gelukkig hebben wij vorige aflevering deze prachtige cobblestone generator gemaakt. Daar heb je echt niks aan. Hoezo? Ja, daar heb jij gewoon niks aan. Jawel, ik heb toch cobblestone nodig voor furnaces? Nee. Waar je pas wat aan hebt, is trapdoors die je mooi kan plaatsen. Dit is te veel, maar zoals jullie nu hier zien, kan ik deze niet meer oppakken. Oeh, dat hout is trouwens ook wel mooi. Nee, ik ga niet nou heel dat hout weer. Ja, misschien alleen hier. Kijk, zoals jullie zien heb ik hier nu die mooie trapdoors en een mooie deur. En dan ga ik hier zo'n puntdakje op maken. Ja, dat wordt gewoon leuk. Dankjewel, Max. Geen probleem. Daar ben ik voor. Dat dacht ik. Oké, ik heb 16 nieuwe cobblestone. Oeh, dan moet ik even kijken hoe ik hier omhoog kom. Zo. 16 nieuwe cobblestone. Daar kan ik allemaal nieuwe furnaces van maken. Ja! Crafting missie voltooid. 3 eiland XP, 5 eiland kristallen en 1000 euro. Maar mijn eiland is niet level. Maar wacht, ik moet ze nog wel ophalen, de reward. Komt-ie. Zo. Oh, we hebben 3000 op de eilandbank staan. Maar het vervelende is, ik ben nog niet... Mijn eiland is nog steeds level 1. Is nog niet level up.
Maar ik moet zeggen, dat is voor deze aflevering ook niet heel belangrijk. Want dan weet je, ik heb een missie en dat is namelijk gewoon mijn eiland mooi maken. Dat was echt mijn missie voor vandaag. Gaan we in de shop, gaan we even wat nieuw hout kopen. Namelijk met jungle logs, die kopen we weer zoals het hoort, zoals dit. En dan hebben we genoeg. Oeh, ja Robin. Nu zou ik als jou eens oppassen. Ja? Ja, nu zou ik echt oppassen. Oké, ga ik doen dan. Dag, goed zo. Ja. Wat je wil dat ik nou zeg, maar... Ja, gewoon dat je trots op me bent. Of iets in die richting. Nou ja, nee. Maar, hè? Tja, we zijn rivalen. En zo blijft het. Oké, dan ga ik nu beginnen met het moeilijkste voor mij. Wat ik oprecht het moeilijkste vind. En dat is zo'n puntdak mooi maken. Oh. Nou ja, daar komt het dus wel op neer. Ja, daar komt het inderdaad redelijk op neer. Maar je denkt dat je weer heel leuk bent en... Dat allemaal weer ook zo goed kan, maar... Ja. Ja. Eigenlijk ben jij ook maar gewoon een noob. Ja, dat klopt. Stiekem wel een beetje. Ja, toch? Mm-hmm. Dat doet mij goed. Ik ben gewoon mijn huis een beetje ook aan het maken nu en zo. En een beetje gek aan het doen. En ik weet eigenlijk ook niet zo goed wat ik doe. Nee. Maar meestal komt het wel goed als ik dat doe. Meestal als ik maar gewoon een beetje wat random aan het bouwen ben en zo. Dan wil het altijd wel goed komen. Oké. Nou moet het natuurlijk niet allemaal in de void vallen. Dat zou jammer zijn. Ik heb wel een klein beetje vertrouwen in mezelf. Ik vind het wel heel spannend, deze bouwstijl. Dat mag toch, Max? Ja, dat is prima. Toegestaan. Dankjewel. En jongens, het is nog steeds aan jullie in de reacties, hè. Voor welk team zijn jullie? Dus ben je nou nog steeds voor Team Walnoot? Laat het even weten door hashtag Team Walnoot te reageren. En ben je nou voor een of andere rare reden voor Robin? Ja, kan, weet je, hè. Dus iedereen heeft zijn eigen smaak. Dan kan je hashtag Team Robin in de chat zo neerbuigen. Natuurlijk. Waarmee ga ik de randjes maken? Zou ik dat gewoon dichtbouwen? Ik denk dat ik het open wil houden, omdat het een boomhut is natuurlijk, jongens. Maar ik wil er niet af kunnen vallen. Dus of met glas, om het een beetje modern te maken. Maar dat is een beetje raar. Ik denk dat ik het beter gewoon wel met hout kan doen en dan met vensters als het ware. Daarvoor heb ik even wat extra sticks nodig. Zo. Maken we even wat vensters. Wat prachtige vensters natuurlijk. Zo, dan hebben we er 12. Alleen het ding is, dan is het wel heel oranje allemaal. Maar dat gaan we fixen met natuurlijk heel veel mooie, prachtige blaadjes. Ik denk dat vensters dan wel de beste optie is die ik heb. Om daarmee aan de slag te gaan. Kan er hier een ingangetje zo? Ja, dit is leuk. Oké, ik moet opnieuw beginnen met het dak, Max. Ja, dat snap ik. Je bent gewoon niet zo goed. Nee, dat blijkt maar weer. Ja, dat blijkt maar weer heel goed inderdaad. Even laddertjes, zodat we hier omhoog kunnen klimmen. Zoals dit, hoppakee. Kunnen we namelijk op het dak al gelijk. Even wat trapdoortjes gebruiken hier en daar. Oeh, die moet eentje lager. Twijfel om een tweede verdieping te maken op mijn boomhut. Alleen ja, dat is heel raar bij een boomhut. Van, waarom zou je een tweede verdieping maken? Of er een puntje van te maken en zo. Misschien dat ik wel gewoon... Ik heb wel denk ik een idee. Maar het is wel een heel gewaagd idee. Maar ik ga het wel proberen. Alleen ik heb daar niet genoeg voor. En ik vraag me af of dat in de shop verkocht wordt. Maar ik denk het eerlijk gezegd niet. Robin. Ja? Kan je blaadjes kopen in de shop? Weet jij of dat een ding is? Volgens mij niet. Want mijn blaadjes zijn een beetje bijna op. En daar ben ik niet heel blij mee, moet ik zeggen. Ja, nou ja. Ik moet zeggen dat ik weinig met deze informatie kan. Maar... Ja, maar je kan me een beetje steunen. Een beetje vriendschappelijk moed proberen bij te praten. Nee, niet nodig. Ik ga even kijken of ik iets kan zien. Ik zie... ik denk dat ik pech heb. Ik denk niet echt dat je blaadjes kan kopen. Misschien dat er op Marktplaats blaadjes te koop staan, hoor. Maar, ik zie nou niet echt veel blaadjes te koop staan. Oh, hier. Oh, jungle leaves voor 1000. Ja, maar 1000. Hallo. Een stack voor 1000. Weet je? Ga je dat doen? Ik ga het doen. Jeetje. Ja, ik Robin, ik ga iemand heel blij maken. Ik ga gewoon 1000 of een stack blaadjes kopen. Omdat het precies ook de jungle leaves zijn, weet je. Ik heb ze wel echt nodig. Dat is het ding. Ik heb ze gekocht. Laat ik ze gelijk ophalen. Hoppakee. Ik heb ze echt nodig. Ja, dat denk ik dus niet. En dat is belangrijk. Ja, dat is belangrijk. Soms moet je gewoon even alle belangrijke dingen die je moet doen, Robin. Gewoon, ook al kost het veel, weet je. Soms moet je wat over hebben in het leven voor dat soort dingen. Ik ga een soort rondachtig dak maken van allemaal leaves en zo. En dan ga ik het helemaal opvullen. Waardoor, zeg maar, nu kan je er nog doorheen kijken. En is het niet echt een massief dak, zeg maar. Dat komt nog. Oh, oké dan. Wat nou oké dan? Nou. Ga je nou weer zo doen? Dat is stom. Hey, gaan, hè? Waarom zijn we zo hard tegen elkaar deze serie? Ja, dat weet ik ook niet. Dat hebben we niet afgesproken. Het is niet dat we zeggen voorop, nou weet je, laten we lekker zeg maar gemeen zijn tegen elkaar. Zo, het gebeurt gewoon. Ja, zo zijn wij. Het overkomt ons gewoon vooral. Oké, zo, het dak zit erop. Hoe ziet het eruit? Alsjeblieft, ziet er mooi uit. Ik heb het nog niet eens bekeken. Nou, dit ziet er op zich wel cool uit. Hij is misschien een beetje te hoog. Ja, misschien... kijk, de goden hebben mij aanbeden. Wat is er? Ik krijg van een random persoon €875. Echt? Hoezo? Ja, dat wil ik ook. Omdat mensen natuurlijk gewoon voor mij zijn. Jullie kunnen zo inderdaad steun kunnen... Jongens, ja. Dit is oneerlijk. Bedrog. Voordat jij ook zegt, ga het terugstorten. Ik ga er nu gewoon blokken voor kopen.
Dit vind ik niet eerlijk. Dit is niet eerlijk. Zo, 64 duurt. Je krijgt gewoon gratis geld van mensen. Sorry Max, ga verder met je mooie verhaal. Nee, nu ben ik ook gewoon niet meer leuk. Vind ik het echt niet meer leuk. Nee, je bent inderdaad niet leuk. Nee, nu, nou, hou op nou. Nu gebruik je mijn eigen woorden tegen me. Ja, dit is beter, de dak zo. Oeh, dit ziet er wel leuk uit al, moet ik zeggen. Het heeft wel iets. Ja, ik vind het spannend, want ik heb mijn dak nu gemaakt. Alleen, ik heb nog niet gekeken. Ik ga eerst even dat deurt ga ik heel even plaatsen. Zodat mijn eiland weer wat groter wordt. Mm-hmm. Ik ga het nu even wat willekeuriger maken ook. Maar ik ben een beetje bang. Ja, dat snap ik. Als ik jou was, ook heel bang zijn met jouw bouwkunsten. Oeh, dit ziet er leuk uit. En dan gaan we het nu even dikker maken, dat het even een beetje opgevuld is. Want dit ziet er natuurlijk echt niet uit zo. Maar dan zijn we liever zo meteen weer op. Jongens. Ja, het gaat allemaal wel hard, hè? Heb jij dat ook? Ja, elk blok dat ik gebruik gaat hard. Oeh, nou, kijk, zo ziet mijn dakje er nu uit. Ik moet er nog wel wat aanpassingen aan doen, zie ik. Maar dat maakt niet uit, weet je? Nee? Er is een begin. Ja, bij mij ziet het er ook wel leuk uit. Ik heb wel echt al een leuk boomhutje en zo. Ik moet dit bruggetje hier nog een beetje aanpassen nu, want die ziet er weer een beetje apart uit en zo. Als je het bruggetje even wegdenkt, dan ziet het er leuk uit. Ja? Ja. Nou, leuk. Ja, kijken we even vanaf het andere eilandje zo hoe die er van deze kant uitziet. Oeh, ja, dit ziet er leuk uit hoor, jongens. Dit ziet er echt als een boomhut uit. Gewoon heel rommelig, heel willekeurig, heel... redelijk willekeurig, ook een beetje random mee gewoon. Maar dit ziet er leuk uit. Wat voor mij in ieder geval vandaag een beetje de bedoeling is denk ik gewoon de voorkant van dit gebouw een beetje mooi maken. En hoe we dat gaan doen, ja, dat zien we wel. Komt nog wel. Ja, toekomstprobleem. Ja, precies. Maar nee, ik denk dat het uiteindelijk wel goed gaat komen. Ja, daar twijfel ik toch over, hoor, met jou. Ja, ik ook, maar dat zeg ik ook niet, weet je. Dat hoef jij dus ook niet te zeggen. Het bruggetje even ietsje uitbreiden, zoals dit. Hoppakee. Dan die weg. En dan... zo. Ja, kijk, dit ziet er al beter uit. Nu loopt het bruggetje, steekt al gewoon, of loopt alweer gewoon goed. Nou ja, mijn leaves zijn op en dit moet nog helemaal opgevuld worden met leaves. Heb jij nog leaves voor mij, Robin? Gewoon jungle leaves. Nee, ik heb alleen maar oak. Ja, maar ik wil ook jungle leaves. Ja, Max, leuk. Leuk, hey. Leuk grapje. Hey, ik heb twee bedden trouwens geplaatst. Kom je een keertje logeren? Ja hoor, dat is goed. Ja. Lijkt me gezellig. Gezellig. Moet ik nog wat meenemen? Jungle leaves graag. Oké, ik zal het proberen, ja? Ik zal het onthouden. Ik neem alleen niet mee. Oh, vind ik jammer. Ja, nee, ja. Weet je, kijk, soms heb je dat in het leven. Dat je soms even wat harder moet zijn. Maar, ja. Ja, maar dat vind ik niet zo aardig. Eerlijk gezegd. Ja, maar daar heb ik geen boodschap aan. Hoezo geen boodschap? Zo, dit ziet er gezellig uit, jong. Kijk, dit is toch leuk? We moeten alleen nog even een dakje in verder. Of een plafonnetje, dat kunnen we ook wel een beetje zoals dit doen. Zo. Nou, hier mag dan ook wel deze. En dan gooien we dit helemaal dicht. 1, 2. Nou, Robin, ik heb een dak boven mijn hoofd. En het is gezellig hier binnen in mijn huisje. Is dat zo? Het is echt heel... Ik ben helemaal blij gewoon. Voel me helemaal op mijn gemak in mijn huis. Oké. Doen we hier even mijn kisten zo. Oh, dit ging verkeerd. Zo. Hoppakee. Oh, mijn ex is kapot. Die moet ik even een nieuwe maken. Dan slopen we dit. Dan pakken we alles op wat ik eruit krijg. En dan stoppen we het allemaal hierin. Hetzelfde voor deze. Zo, ik heb even een nieuwe kit geclaimd. Welke kit? De starters kit. Gewoon met alle tools. Jezus, vals spelen. Nou zeg, het gaat lekker hè, bij jou. Ja, ik weet het. Oké, mijn kist zit vol. Dat is een beetje zonde. En dan nemen we de lanterns. Dan gaan we even gelijk mooie lanterns plaatsen. Hier één en hier één. Dan kunnen de torches allemaal weg. Waardoor we geen lelijke rare... Als je torches in je beeld hebt, Robin, ik weet niet. Dat is gewoon lelijk. Ja. Dus ik weet niet of jij ook al mooie lanterns of zo hebt. Je hebt gewoon geen licht. Nee. Nou, dat is ook een optie. Gewoon geen licht. Okay, dan gaan we even kijken of we dit een beetje nog mooi kunnen maken. Dat we een pilaartje hier en daar eraan bouwen en zo. Kijk, dingen zoals dit, weet je. Even kijken of we het een beetje mooi kunnen maken. Mijn junglehout is ook weer bijna op. Waar ik zo hard voor heb gestreden. Vooral gewoon betaald voor heb, maar... Hè? Ja, daar heb ik ook last van. Al dat eigen betaalde hout en zo. Ja, eigen betaalde, hallo. Jij krijgt alles in je schoot geworpen, joh. Ja, nou, zo moet het zijn. Hoezo zo moet het zijn? Weet je, ik heb ook een keer geluk nodig in mijn leven. Het klinkt nu alsof ik heel zielig ben, ja, hoor. Ik dat is heel zielig niet zo, ben. Maar... Maar toch wel, eigenlijk. Ja, ik denk dat ik het gewoon op deze manier ga doen, Max. Ja? Ja. Vind je dat goed? Ben je daar tevreden mee, denk je? Nee. Dat snap ik. Niet te geloven. Wat word ik moe van jou. Oeh, dan doen we hier ook een lente. Oh, jongens, dit ziet er goed uit. Kijk dit nou. Hier, dit is toch mooi. Dit is het gewoon. Dit is het. Ik zit te twijfelen, jongens. Ik denk dat ik vooral gewoon leaves nodig heb om de randjes van dit bruggetje mooi te maken. Ik kan het wel met fences en zo doen, maar dat is denk ik niet helemaal de bedoeling. Want dan ziet het er weer zo gekkig uit. Maar ik ben ook niet helemaal tevreden met hoe het er nu uitziet. Het is nog een beetje te... I don't know, te raar of zo. Zie dat ik hier nog de vloer een beetje langzaam zo over kan laten lopen op deze manier. Zoals dit. Dat het er
dan wat beter uitziet. Maar ik ben in ieder geval wel tevreden met het huisje. Als we nu even toch nog naar de missie van de dag kijken. Of de item van de dag. Bak 1 taart. Dan heb ik zoveel nodig. Dan heb ik melk nodig en zo. Dus dan gaan we heel even met mijn buckets. Moet ik nog één bucketje hebben? Nee, dat heb ik niet. Dus dan gaan we heel even naar Mining Island. Dan heb ik namelijk ijzer nodig, jongens. En met ijzer kan ik weer een bucket maken. En met de bucket kan ik weer koeien melken. Ik heb namelijk maar 2 buckets. Maar volgens mij heb ik er 3 nodig. Of heb ik dat fout? Ik kan het ook fout hebben, jongens. Volgens mij heb ik maar 1 bucket melk nodig. Ik weet het niet. Ik heb in ieder geval wel heel veel... Hey, deze guy is allemaal dingen aan het droppen. Wol heb ik niet nodig. Koeien, kom. Nee, wacht, niet killen. Ik moet melken. Ja. Oh, ik ben er net op tijd met melken. Deze ook. Heb ik 2 buckets of milk. En dan heb ik eieren nodig. Drop even wat eieren, kippen, alsjeblieft. Ik heb eitjes nodig. Nee, kill hem niet. Niet de kip killen, alsjeblieft. Ik smeek het je. Ik kan een cake kopen voor €250, maar ik moet hem bakken, volgens mij. Of telt kopen ook? Ik ga het gewoon gokken. Doe maar inderdaad. Ah, oh, telde niet. Helaas. Dit vind ik heel veel. Ik heb geld voor niks uitgegeven. Ja, helaas. Zullen we de taart zo meteen samen opeten? We gaan hem gezellig samen opeten zo. Dat is goed. Hé, ik heb een zwaard gevonden hier. Hij lag hier zo willekeurig op de grond. Echt waar? Oh, wacht. Nee, dat is niet waar. Ik heb hem gekregen. Ik heb hem weggedropt. Wat heb je nodig? Je hebt eitjes nodig voor een cake. Je hebt melk nodig en graan, toch? Ja. Een graan kan ik wel kopen. 1, 2, 3 heb ik er dan. En je hebt volgens mij suiker nodig, of niet? Maar ik heb sugarcane, dus dat komt goed. Alleen deze... 17 kippen zijn dit. Die moeten even... Eitjes... Nee. Ik heb de eitjes nodig. Niet doodmaken. Nee! Hij heeft een kip. Nee! Niet doen! Stop met de kippen doodmaken. Nee! De eitjes heb ik nodig. Je mag het hebben, maar ik heb de eitjes nodig. Oh, man. Nee! Nee! Ze hebben alle kippetjes vermoord. Helaas, Max. Helaas. Ik moet op een andere manier eitjes gaan regelen. Ik kan een kippenspanner voor 60.000 kopen. Oh ja. Even sparen nog. Even sparen. Dan heb ik een kippenspanner. Ah, nee. Ik kom net wat blokken te weinig. Wat is dit nou? Dat ziet er heel raar uit. Wat? Mijn bult. Oh. Omdat ik wat blokken te weinig kom. Ik moet weer dark ook hebben. Maar dan ga ik wel gewoon even weer een boom plaatsen. Dan kom je toch altijd het snelst aan je dingen. Wist ja, je dat? Dat klopt. Dark ook. Hier heb ik nog dark ook. Plaats ik hier een boom. Maar dan heb ik nog maar 1 boom, joh. Ja, dat gaat niet werken. Ik heb er even botten gekocht. Daarmee kan ik nieuw boommeel maken. Ah, en ik had nog maar 1 boommeeltje nodig. En ik heb weer een nieuwe boom. Dankjewel, echt? Max. Geen probleem, joh. Heb je ook gelijk een eitje voor me? Nee, ik ben druk op zoek naar eitjes. Ik ben naar alle winkels aan het kijken. Ik wil gewoon... Als ik er toch een cake maken, dan heb ik toch eitjes voor nodig? Of heb ik dat nou helemaal verkeerd? Ja. Ja, ik heb dat verkeerd of ja, dat klopt. Huh? Je hebt eieren nodig. Punt. Ja. Gewoon een eitje. Ja. Want volgens mij heb ik dat nodig. Hey, verzamelaar level omhoog. Ja, je hebt eieren nodig, granen, suiker en melk. Volgens mij zelfs meerdere melk. Ja, dat heb ik. Alleen, ik kan niet, het recept kan ik niet vinden. Volgens mij is het 2 ei, denk ik. Ik weet het niet. Ik heb 3 graan nodig, 1 ei, 2 suiker en 3 melk. En dat 1 ei gaat me nekken. Wat suiker heb ik hier? Oh mijn god, dit is echt sad. Hoezo? Nou, want ik heb hier, de melk moet zo. Dan moet hier nog een melk. Moet hier de suiker. Hier het graan. En dan mis ik alleen dat ene stinkeitje. Ja. Maar het zit ook niet altijd mee, hè? Het zit nooit mee. Nou zeg, ik heb al een cake, alleen hoe kom ik aan het eitje? Oh, Sam zegt dat hij een kippeneitje heeft. Ik ga naar hem TP. Ik heb gevraagd of ik een TP-naam kan doen. TP, dan moet hij hem accepteren en dan ga ik met hem traden. Ik ben op zijn eiland! Alsjeblieft! Sam, heb je een kippeneitje voor me? Heb jij een kippeneitje? Ik hoop het! Alsjeblieft, Sam, stel me niet teleur. Dat is leuk, jongens. Op deze server kan je natuurlijk naar elkaars eiland toe om elkaar te bezoeken en zo. Heb je een eitje voor me? Hij zegt, oeps, oh mijn god. Hij heeft je gewoon gescamd. Ik was in span, dus ben ik dat aan het... ik zit vast. Oké, Lightflash zegt dat hij... Matthias ook. TPA Matthias. Ik heb vis gekregen. Kijk of Matthias zou accepteren. Maak je nou gewoon eigenlijk misbruik van mensen? Nee, ik ga vragen om het traden. Ik heb ook wel leuke dingen om te ruilen met ze, hoor. Is dat zo? Ja, hier, met Tijn ga ik proberen deze keer. Oké, ik ben bij Tijn er naartoe geteleporteerd. Ik word naar alle kanten geteleporteerd. Ik ben op Matthias' eiland en die is echt groot. Matthias heeft echt al veel gedaan. Heb je een kippeneitje? Oh, ja! Wacht, te ruilen. Ruilen, hier. Een vis. Je kan traden. Wat willen jullie? Ja, weet ik, maar wat willen jullie? Wat wil je, Lightflash? Niks. Even goed krijgen, 2 euro kot. Mag ik het eitje? Oh, je bent mijn held. Dankjewel. Dankjewel, Matthias. En dankjewel, Lightflash. Je hebt een kippeneitje voor me. Oh, nee, het zwaard hoef ik niet. Ik hoef alleen het eitje. Oké, top. Robin, ik heb een eitje. Ja, leuk. Hoef ik alleen nog maar 1 keer naar dat goede ding toe. Naar het hulpeiland. Hoef ik alleen nog 1 keer een koe te melken. En dan kan ik beginnen met een taartje maken. Je hebt gecheat. Zo, ik heb gecheat. Dat zal hard gestraft worden. Ik heb letterlijk met iemand gereld. Dat is het hele deel van doel van de server. Of doel. Nee. Je kan letterlijk naar elkaars eiland toe met TPA en dan kan je gewoon traden. Hoe leuk is dat? Ja, dat is wel leuk. Wacht. Dan de wheat onder, de melk boven, het eitje in het midden, het suiker aan de zijkant en dan maken wij een cake. Oh, nieuwe hint.
maak 15 boeken. Weet je hoe vervelend dat is? 15 boeken. Dat is mijn volgende. Heb ik al wat leer? Kan ik het kopen? De goden hebben me weer geboden, Max! Ik heb 840 euro waarom gekregen! Waarom krijg jij nou weer geld? Het komt ook echt uit het niets! Dit vind ik niet eerlijk. Dit vind ik echt oneerlijk. Ja, waarom krijg jij nou geld? En dat ik vals speel? Ja! Dit vind ik oneerlijk. dit is niet leuk. Dit vind ik gewoon gemeen zelfs een beetje. Hoezo? Gewoon. Hier ga ik sugarcane gaan kopen. Hier, ik moet alles weer hard werken en weet ik wat allemaal. Je papier kan ik ervan maken. Kunnen we boeken maken? Zo. Hier, heb ik veel te weinig boeken. Ik heb pas 5. Hoeveel moest ik er maken? 15, nog 10. Dus moet ik weer heel veel... Ja, dan gaat mijn geld gewoon weer op. Omdat ik hier weer nieuwe sugarcane koop. Ik vind het wel leuk voor je dat je geld krijgt. Dankjewel. Nee, nou wordt het een beetje gek. Heb je weer geld gekregen? Ja. Vastspelen. Nee, maar dan kan ik toch niks aan doen. Ik vraag er niet om. Zo, mijn geld is op. Ik heb nog maar 245. Mijn eilandbank is ook helemaal leeg. Ik heb het helemaal hier. Mijn boeken zijn wel gemaakt. Hoppakee. Breek 12 glowstone. Die gaat moeilijk worden. Maar daar hoef ik maar 1 glowstone voor te hebben, toch? Volgens mij wel. Kan ik glowstone kopen? Ja. 1 glowstone kost 100 euro. Daar heb ik nog genoeg voor. Oh, wacht. Maar nee. Ik heb geen silk touch. Volgens mij, nee. Oh, dan moet ik wel meer hebben. Want als ik hem sloop, dan krijg ik hem niet terug. En je krijgt ook niet genoeg voor eentje, volgens mij. Of hoe zit dat? Oh, jongens, dit is heel gemeen. Kijk, ik ga hem plaatsen en slopen hem. Krijg ik er 3, wat niet genoeg is. Dan heb ik er maar 1. En ik moet er... Weet je, waarom is mijn item van de dag weer zo moeilijk, Robin? Ja? Mag ik 1100 euro van je lenen? Dan krijg je ooit 1500 terug. Hoeveel? 1100 euro van je lenen. Maar dat vind ik wel heel veel geld. Nee, maar dan krijg je ooit 1500 van me terug. Volgende aflevering. Beloof je dat? Ik beloof het. Volgende aflevering heb je 1500 van me terug. Dus heb je 300 euro winst. Oké. Okay. Oh, je bent echt betaald! Noep! Nee, dankjewel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Zo. Kijk, dan kunnen we deze allemaal slopen. Oh, ik had trouwens helemaal niet zoveel nodig. Besef ik nu. Ik had namelijk nu gewoon weer kunnen hergebruiken. Dit was zonde van mijn geld hoe ik het nu heb gedaan. Moet ik toegeven. Ja, want onze deal blijft. Ja, dat klopt. Zo. Oh, wat is dit? Wat is gebeurd? Je hebt je item van de dag behaald. Wat heb ik ervoor gekregen? Als het goed is, kan ik hem hier ophalen. Voltooid. En... Oh, ik heb een netherite shovel met Unbreaking 5 gekregen. Is dat Unbreaking 5? Unbreaking 5? Sinds wanneer bestaat dat? Oh, dit is top, Robin. Dit is nou klasse. Dat ik nu gewoon een veel betere shovel heb dan jij. Kijk, het heeft me wel heel veel geld gekost en andere troepen en zo. Maar we hebben een hele goede shovel. Weet je, ik vind dat het tijd is om een taartje te eten. Ja, gaan we een taartje eten? Ja, maar ik wil het op jouw eiland eten. Ja, maar dan wil ik wel eerst even slapen. Ik laat jou hierheen komen. Oh. Welkom. Oh, dit ziet er serieus echt heel cool uit al. Wow. Ja, dit ziet er serieus echt cool uit. Ik heb echt hard mijn best gedaan. Ja, dat geloof ik. Nou, om het te vieren wil ik hier een taartje. Want ik mag niks doen op jouw eiland. Nee. Wacht, dat kan ik wel... Je kan maar trusten als het goed is. Ja, kijk, heb je me, vertrouw je me? Kijk eens, dit is voor jou. Om te vieren dat wij weer een aflevering opgenomen hebben. Waar ga je heen? Ik wil heel even kijken hoe het van afstand eruit ziet. Oh, ik wil echt even weten hoe het eruit ziet. Ah! Oh, ik schrik me. Ben je gevallen? Schreeuw. Ah! Ik schrok echt heel erg. Hoe ziet het eruit? Mooi. Nou, ik vind het leuk. Ik vind het heel raar. Maar dat komt omdat het nog niet vierkant is. Ja, daarom. Dat zeg maar, is nog niet af. Maar laten we taartje eten. Ja. Kijk, mooi schep heb ik, hè? Ja. Prachtig. Hé, enige is dat ik nog geen trek heb. Ik ook niet. Nou, dat maakt niet uit. Jongens, dankjewel voor het kijken in deze video. Ik hoop dat jullie het leuk vonden. Laat even nu in de reacties weten voor welk team jij bent. Ben je nou voor team Walnoot? Reageer dan even hashtag team Walnoot. Ben je nou voor team Robin? Robin, wat moet ze dan reageren? Kroephoek. Kroephoek. Dan ben je voor team Robin. Dankjewel voor het kijken. Vergeet zeker niet te liken. Vergeet zeker niet te abonneren. En dan nu. Wababababa. Kijk lekker deze video. Dit is namelijk het vorige deel hierin. Hebben Robin en ik ook leuke eilandavonturen gehad en zo. Merendeels is hij nog steeds voor mij. Maar dat is om jou, voor jou om te zien. In ieder geval, nu dankjewel voor het kijken. Spreek je later. Glaasje water. Tot de volgende keer.